grote klappen. Welkom bij de Scootje podcast. Oh, wat een klapper. Joert vanuit Staren. Een ondogense podcast, maar oh, zo informatief. Mijn naam is Arjen de Boer. En naast mij zitten de man die het onder alle omstandigheden Coolbio, de altijd restige, uiterlijk onbewogen Gilla Tadema. En natuurlijk Geertje de Vries. Welkom beiden in toch de meest succesvolle podcast over Scootjesjoen alle tijden. Ja, en de vraag, daadwerkelijk, heel Friesland een antwoord op haar wil. Enig idee? Nee? Geertje, hoe wie de nacht met Willem Zwaga? Ja, toch? Ja, tuurlijk. Ja, een van de meeste nee. kinderen die het net weten, Do heeft slept op de oprit van Willem Zwaga. Ja, klopt. Nou, ik zal je wel vertellen, ik heb een horloge. Ja. Hè, de kerst van alles maar mieten. Die miet ik Oh jee. op mijn nacht weer. En de hartslag. Dan, ja, dan zeg ik even hoe hij slaapt. Ja. Oh, hij zei het goed. Maar vretemorgen, toen zeg ik en toen weer het uitermate slecht. Uitermate slecht. Uitermate slecht. Hoe koe dat? Ja, ze is het maar. Hij is net slept. Jawel, Hij is wel slept. ik heb wel slip. Maar is het dan wel voor herhaling vatbaar? Nou, als eerst op mijn horloge net, nee. Nee, oké. Nee. Goed, nou ja. Ik ga werk trouwens nog even bij Riemer en Annie West. Jij merkt, hè? Ja, Want ik, dan wist het in het begin een beetje denigrerend, hè? Ach, je is weer naar die voetbalfrontjes staan. ja. Maar dan wist het zelf werken. Die wist hartstikke het. leuk. Het weer hartstikke leuk, weer gezellig. Maar dat is het altijd wel. Maar ja, Zeker. ik ga net de uitgebreid staan te praten met Verbeek of... Ja, die wie direct net. Nee, die wie er net ook, hè? Nee. Henk de Jong wie direct net, wie ons scouten. Water wel wie Foppen de Haan. Die Ja. doen voorop in de Polonaise. Ja, die ging voor. En hij hier nog nooit Polonaise rond, zei hij. Ik heb wel even met Foppen praat. Ja. En hij zei, ik heb nog nooit de Polonaise rond, maar toen Griet Wiersma zei. En nou Polonaise, toen dacht ik, ja, het moet wezen. Goed zo. En er wien alleen nog maar Vrolijk achter hem aan, hè? Ja. Ja, volgens mij. Dat wist het net. Nee, wij hebben het zillen, hè? Ontzion. Jazeker. Want dan is dan weer een beetje on het oefenen van na je weekend. Want Ja. dan met de IFK's, dan mag je natuurlijk volle Knallen. bak. Ja. Knallen. Ik wie van de man bij de wedstrijdcommissie bij Piet Blauw. Wolfskande trouwens, jongens. Eerlijk is eerlijk dat het net er ook in. Ja, dat is wel een heel raar gevoel aan die dan. En dan ben je, en ja, het ken ik net, maar ja, het is wel zonde. Je ben je voor het ziel. Ja, maar goed, Jim ziet het zelfs bij de IFK's. Jim zie je er ook heel vaak bij Starum. Wil je er niks zeggen? Vaak oorlast? Ja. Oh, ik weet niet dat het zo vaak, maar het wordt gewoon, de kans op Islam maar oudlast wordt is gewoon iets groter, want hij waait het vaak krijgt wat meer dan op het binnenwetter. Maar de laatste keer dat je rouwlast was, dat weer 2015. Dat zult zien in Jelien, hè? Dus ja, we hebben natuurlijk 2 corona hier en dat er net zield is, maar toch. Dus dat het zo vaak oorlast Dat- wordt hier op Starum valt eigenlijk wel Het mooi. valt wel een beetje sta. Ja. Ja, wat is die Piet Blauwe, wat is dat voor figuur? Want het is wel een markante wedstrijdleider. Ja, een ja, ik vind een hele fijne vent, hele duidelijk. En als er zield worden kennen, wordt er zield. Ja, En hij doet wel wat risico's te Ja. nemen. dat weten we nog van vorig jaar. Dat weten we van vorig jaar. Je vorig jaar was dat je Rick aardig hut. Toen werd de fjouwer, maar uitzetters naar 5-6. Dus krijgt een liefst beetje minder als nou. En hij wilde altijd een gate in lezen. Dat is zijn favoriete baan. Maar dat vorig kon jaar vorig jaar net. Het is Dus- gewoon te volle risico na. Ja, toen hield er een songlas in. En toen ging het helemaal mis bij de onderste tonnen. Helemaal mis. Ja. Ja, Ja. daar wien de gemoederen wien ik heeg op roem. Ja, vooral Willem Zwaga vond Ja. dat net leuk. Nee, ik heb toen, die hier protest, in Drachten. En toen heb ik Willem interviewd en toen hier Willem nog een uitermate prikkelende uitspraak. Wat zei die? Oh, wat een klapper. Nee, dat wie iets wat toen het sexy. Maar dat wie ik trouwens hier op dat wie Starum. ik hier op Starum, ja zeker. Maar dat wie weer Pieter Meter. Dat weer Pieter Meter van Akkerum en die toen hier jouweren bij Akkerum op zitten. Nee, Willem die zei iets hoe Drachten. Hè? Jeroen Pietersma, wie doen nog skipper op Drachten. En toen zei Willem, ik meer zoiets van meubelmakkers mat ik net zielen. Zoiets. Het wie net een compliment. Het weer geen compliment. Nee. Nee. Maar toen stond je hierheen riedest. Toch de stoom misschien van kinderen wel trok in ik. Ja, maar dat weer bij dik. Dan kun je net zielen. Nee. Maar hier op een maar je zielen en je waait het Maar gewoon hier meer. is de gelijk in de gaten, want het is net zozeer de wien, maar het zijn vooral die wegen die zo heeg binnen. Ja, in combinatie wel met de wien, hè, wat Roelof ook zei. En de wie richting ik, hè? ja, Want Noordwest. die gaat een hele maar oer voordat hij bestaren is. Dus het zijn hele lange wegen. Ja. Zeggen ze dan. Oké. Ja. Je Het is verstand direct van. naar de neus. Piet Blauw heeft beslist. Dus ja, nou, prima. Alle Nou, respect voor. Piet Blauw net, de Minwari. Ja, oké. Maar uiteindelijk... Dat is een bindend advies, toch? ja. Ja. Oké. Ja. Jongens, ik ga weer een stelling.
En stelling. En ja, ik moet er wel een beetje om denken, want Sietse Brouwer, die kwam naar Mita en die wie net zo blij met die stelling. En net zo blij medaille ook, hè? Ja, en net zo blij bij mij, dat ik Nee. zo herkennen. Want ik hier een stelling, grauw doch niet bijzonders, maar de rest ben prutsers. Ja. Ja, dat vond Sietse net leuk. Nee? En dus heb ik de stellingen, heb ik nou een oorstelling. De stelling is, Sietse had gelijk, we moeten ophouden met die domme stellingen. Nee, we kennen terug in met de stellingen. Jawel? Maar door hier is deze stelling wel heel stellig. Ja, maar dat is toch het leuke van een stelling. Want als nou naar het klassement just, dan just ik echt een tweedeling. De eerste zoon en dan de rest. Ja. Maar En die de eerste zoon die kind goed zielen? dat ben geen prutsers. Nee. Maar die orenzoon, Geertje? Nee. Nee, Nou, daar zitten, Gele 6 daar zitten Maar hij is debutanten bij. En nee, Zielt eigenlijk in 2 klassen. ja, eigenlijk de A en de B-klasse. Hè? Ja, Ja. dat is maar in je start en dat nou nog zo'n in de A en 6 in de B. En 6 in de B. Maar dat betekent eigenlijk dus als oors Siloma's, want als nou Sander was als kampioenskandidaat, dan best dus lijst. Of zeggen ze best in de lijst. Dus dat Nee, telt ik wel snap op. het, ja, Dus, ja. En dus die verschillen werkt net heel groot meer. Verwacht ik. Nee. Maar denkst u dan dat alle wedstrijden, dat dan die zoon, hè, die Ja, het voor ons denk ik in, wel. dat die... Ja, zoals Joert kennen, Zuidwesthoekers hoe best nog wel bij de eerste zoon kennen. En we hebben wel vaker En dat er misschien even nog een een keer met verrassing ding, is. maar ik verwacht je dat net hele grote... als kampioen worden was, dan wist de Christian 4 een 6 of een zoon bij. Nou, dan heeft hij echt wel dikke punten erbij. En daar, Waar is nou in die eigen dan de gutte favoriet? Want het wisselt nog wat. Nou, hè. ik, Hier zou het Eelke Dijkstra zei bijvoorbeeld de Lemsters. Maar debutant Jasper Visser. Nou. Voor mij, ja, ik zou het heel knap vinden. al Als die een- zoon, maar Akra maakt net verder. Is die er Hey, zit al in de hey, voetbal wat zei ik de allereerste keer? Toen zei de Sto, Pieter Meter is een grutte favoriet, zei de Sto. Nee, ik zei Pieter Meter moet er ik bij. Oh ja. Maar al die Ja. zoon die er nog naar stenen. En ja, dat is nog wel oud de helft van, maar ben we nog op de helft. Of nog één. Maar Doos zei het altijd van, je moet er net naar het klassementje heen. Maar ja, Nee. als Starum net terug en Eerle Huizen gaat er misschien wel uit. Ja. En wordt zo'n dit van. Wat zijn we zo'n beetje eerder starten? Oerke eerder, oorloer eerder. Ken dat wel. En dan, oké, dit is een soort van bindend advies van Gerrit Tade, maar richting de wedstrijdcommissie van wordt zijn. Net bendend. Ze jongen wat ze erbij doen. Ze zie ik het maar uit. Ze zie ik het maar uit. Maar jongens, nog even voor die stelling van, maar dat we ook wel mee terug in? Zit ze Brouwer had ook gelijk, maar ik krijg er wel met trok in. Gelukkig. Nou, ik heb zelf ook een beetje het idee van, ja, het wordt natuurlijk dat scootjesielen, hè, ik bij het Max Scootjesjournaal, het is, oh jongens, het is prachtig. En het is reclame voor de provincie Friesland, het is ook zo mooi. Maar als wij een beetje kritisch binnen, dat ben die skippers ook helemaal net wend. Die denken van, wat krijgen we nou? Ja, dat Dat- klopt het wel, denk ik. Ja. Ja. Maar dan moeten ze gewoon om wennen. Ze moeten erom wennen en ze moeten misschien wat mediatraining hebben of zo. Of, Van Geertje de Vries. Nou, om goed te reageren op kritische vragen. Ja. Ja. Ja, Ik vond het wel heel mooi wat Rinus juist zei. Want door wie is de kritisch op Rinus? En toen zei ze van ja, toen neemt ze wel een heel soort risico. Toen zei ze kamikaze Rinus, maar goed. Ja, Dat vind ik dan wel weer heel bot. racines, Ik vind risico Rinus. risicorines. Ja, en daar reageerde Rinus heel goed op. Die zei van ja, dat is gelijk. Ja. Ik neem te volle risico. En dat maakt niet met wan. Ik moet voorzichtig wezen. Nou ja, als Dat- hij echt kampioen worden wil en Ja. hij is Ja, nota bene de klassementsleider, ja. dan zoek ik nou ik maar een beetje wat voorzichtige zielen. Nou, net te voorzichtig, maar in elk Nou, geval net... gewoon goed zielen. Net geen risico's nemen die ze net hoesten rennen. Dat is gewoon bewust doen. Maar ik vond dus dat Rinus goed reageerde op kritische vragen. Nou, Dat is een compliment compliment aan Rinus. voor Rinus. Ja. Rinus, Kosinus. Goed zo, jongens. Ja, ik heb altijd waar is de skipper van de dag? Maar ja, waar is Joet de skipper van de dag? Ja. Nou ja. Hebben we eigenlijk net, hè? Nee, hè, ja, nou, Nee. Piet Blauw uit Rudwest. Die had maar de boeien in de Weerwest. En Ja, Van der Moorn. Van der Moorn. En die... ja, wat zei er? ja, Hij gong op een kop? ja, zeker. Zou Ik het? begreep het ook niet helemaal. Want ik zei eigenlijk naar boet en ik zei hoe dan? Of Ja. dacht hoe dan? Maar dus het kind er wel om wijgang te wijzen. En ik de collega's vanuit Bouke, met zijn bord, die druk uit West, die zei het gang recht wel om wij. Dus, Nou, Ja, dan- maar ze dan- zeggen Piet Blauw. dikke weg. Piet Blauw is de skipper van de dag. Maar ze hebben het dan ook dikke wegen. Wist je wat ze bedoelen met dikke wegen? Want Auke de Groot hier het rekkoer. Nou, dat kind dan dat er wat langer golven staan, want juist er druk gaat waaien, dan komt er wat meer zon in. Dus dan wordt het is net alleen maar water, maar er zit wat meer zon in. En dan is het soortelijk gewicht van die golven weer wat zwaarder, denk ik. Dat Ja. zal dan dik water wijzen. Ja, Oké. Het voordeel daarvan is dat er wie naar voort valt, ben ik dikke dan direct zak gaan we het voort. Ja, Omdat ze zwaarder binnen. Is dat ik weer vrij snel binnen golven voort. En dat
dikkere wetter, dat slaat wat makkelijker zo'n skipvoet. Oké, nou, gaan we dat ook even behandelen. Dan wil ik het nog even hebben over Huizen. Onze vrienden van Huizen. Want ben je nog altijd leuk op die, Geertje? Op tij, hè? Op mij? Nee, net op ze mij. zijn net leuk op mij. Nee? Nee. Maar Sietske ik net? Nee, Sietske ik net. Oké. Sietske is de vrouw van Siete, hè? Ja, precies. Misschien even zeggen. Nou, oké. Maar van, het vraag is, of ja, het is Siete die het zijn van, ik hoor ermee op. Ja. Ik ben net lang met de skipper nou op dit kampioenschap. In elk geval dit kampioenschap en vervallend hier maar er het nog bekend. Precies. Want hij hier tas zijn voor 2 hier, hè? Ja, hij wie een soort van tussenpauze, Ja. sowieso al. Ja. En zijn broer neemt het nou oer, of broerke. Broerke. Dat is Sander. Ja. Ja, wat vinden we eigenlijk van het feit dat hij zei van, ik ging net verder als skipper? Nou, ik snap dat wel. Maar waarom? Nou, hij had die vreselijke onvaring gewoon. Hij is zelf daar ik bij verwoenen rekken. Het docht mentaal, begreep ik, hè? Het docht mentaal een heel soort met hem. Hij, ja, tuurlijk, dat wil je net. Je wil net. En dat wil ik je niet, maar ja, elke nee. keer een fout maakt. Ja. Maar ja, hij had ik nog die hersenschudding oproen. Ja. Dat wist ik wel. Van als het een hersenschudding is, dan mag je rust nemen. Waarom weet ik dat? Ik heb nog nooit een hersenschudding Nee, gehoord. echt, hè? Nee. Ik dacht Dat lijkt het misschien wel zo, maar dat is net zo. Nee, hij stelt er begrip voor? Nou ja, hij viel zich net in staat om skipper te werden. Dus ja, wat is dan om mij wat ik daarvan vind, dat hij dat net in staat Nou ja, als je zegt skipper te van, werden, dan ik kun je ben mij net skipper sturen. en dan doe je dat gewoon voor 2 weken Nou, lang. hij doet het ook net. Hij maakt het net die keuze omdat het wel kennis hoort. Hij doet het omdat het net kent dan. Ja, Hij heeft nou ja, vroeger Ja. net besteed. Nee, nou, Nee. ja, prima. En dat het misschien ik mijn focus te maken in. Of, ik heb van alles mooi spelen. Ik denk wel dat het belangrijk voor hem is dat er weer eens even op een scootje gaat. En dat ik weer eens even stuurt. Want anders dan krijg je dus iets van de laatste keer dat ik op een scootje ontstuurde weer, toen gebeurde dit. En dan doe je het niet meer. Nee. Dat is hetzelfde als weer in een auto stappen. Ja, maar goed, hij hoort er nou mee op. Hij is dus steeds maar, nou ja, hij hier dan die fout. Hij wie de eerste skipper. We krijgen nou de reserve skipper. Dat is meestal is dat iets mindere skipper. Dat goed is wel, ja. Ja, Ja. Precies. maar dat wordt haast- skipper, maar dat wordt haast levensgevaarlijk op het wetter. dat weet ik net. Nou, Nee, maar, Nou, Sander Meter is wel scootjeskipper. ja. Hè, die zielt Bij de ik al- IFK's het erop Bij de gezien, hè? IFK's. Ja. Maar hij zielt ik al heel lang mooi. Dus die iedere mee opgroeit. Die komt natuurlijk al uit de bekende meterfamilie. Ja, is de jongste van de treien. Ziet hij de oudste, dan Pieter en dan komt Sander. En Sander komt ik wat naai. Die is een hier is 15 jonger, dacht ik, als Pieter. Maar daar is er alle vertrouwen in. Eh, ja, ja, ik denk als de bemanning de vertrouwen in het, als het huis mijn scootje er zelf vertrouwen in het, dan moeten wij dat ik heb. Goed zo. Nou ja, oké. Hij staat nog dingen die is nog even wat olie op het vuur gooien kist. nou, hier nog even snit, maak het wel bewust een orenkeus daarin. Ja. En die zeggen wel, wij gaan net een onbeschikte skipper, want die wint er wel. Maar net die het al Ja. jaren samen is met het team, of tien samen is met het team, zijn een relatief jong team, relatief onervaren team. Ja, maar Zit net zielen wel volgens eens voor. mij is die skipper die beschikbaar is, zit net in die bemanning, die groep bemanningsleden. Nee, nou precies. Precies. En dat is Maar natuurlijk van de wel andere oors, want Sander weet ik net, zit al want- in die bemanningsgroep. Dus kant- Ja, maar wat is die bemanningsgroep van Huzum? die hebben net traind. Ja, niks zield. Nee, Ik denk dat die versnit, ondanks dat ik die skipper er net bij zit, die had ik volle zield. ja, nou ja. Ik mij die skipper die Ja. er net is. Nou, Dus ja, Wat hier stoot die in? Stel je voor, door rekkers verwoenen. Of door kist eigenlijk net verder. Of door veroorzaakt een en onval. wij trainen wel en wij hebben wel hier binnen de bemanning. Mijn broer kan het zo nemen. Die kent zou nemen. En dat doet hij Zelfs dan tijdens de wedstrijd. tijdens de wedstrijd. Had het maar al. Oké, Ja. nou, helder. Jongens, ik heb nog een sjoggersvraag. Want ja, we hebben ook sjoggersvragen net in Wurg. Nou, eventjes, ja, het is eigenlijk geen vraag, het is meer een mail. Ja, een mail van W. Zwaga. Geertje, als het worst, maar is nog wel een keer bij mij op oprit sliepen. Nou, graag. Ja, graag. Goed zo. Nou ja, als mensen vragen hebben, mail ze vooral naar sport@omroepfriesland.nl. Morgen, dan ben we er net, want dan wordt er net zield. Maar manje, dan wil ik je er terug, wat denk je? Wordt Als zo? we dit jaar beginnen, dan kijk het sowieso terug. En anders wordt het stand 2 uur beginnen en dan krijg je uitstel. Vals start op de baan met windrijden worden. Maar
de tonnen wat vlees. Zoals pas ik om 3 uur start, dan krijg ze op terrein. Dan lijkt het wel heel dreig te worden. Omdat met name het tweede deel van de middag komt er wel echt meer wien. Oké, die advies, hoe laat starten? Tolvoeren. Tolvoeren. Wat zijn? Ga je met jet tolvoeren starten? Dat is het advies van Geerle Tadema. Tiegetank voor je deelname aan deze zo informatieve en nou al zeer populaire podcast. Oh, wat een klapper. Morgen dan ben we er dus net. Manje vanuit Wat zijn. Geerle, is het feest nog in? Hier in de stad? Ja? Nee? Ja, Geertje wel. Ik wel. Ja, natuurlijk. Graag on Manje. Dag. Oh, de klapper.